Yo, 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 yo! Hey, luister, hallo! Dat doen we overnieuw. Neushoorn, hallo! Kijk eens aan, allemaal wannabe prijswinnaars. Iedereen wil naar IJsland. Sommige mensen willen gewoon naar IJsland omdat het hartstikke heet is, heb ik gehoord. Maar dan trouwens over 2 minuten gaan we beginnen. Om 12 minuten beginnen we. Jullie krijgen nog pen, papier, opgaveformulier, alles. Het is niet met je smartphone. En je mag ook je smartphone niet gebruiken. En we hebben spionnen zitten, anders ga je gewoon alles opzoeken, anders ga je alle antwoorden googelen. Dus we hebben spionnen rondlopen. Wordt er in de smartphone gekeken voor een antwoord ook zo. Dan ben je Sjaak, dan moet je iedereen een rondje geven als je niet kunt. We beginnen bijna. Nog even luisteren naar onze DJ Kesa Nova. Hij is nog vrijgezel, dames en heren. Hij staat open voor de telefoonnummers. Ja, goeioen, welkom alweer. Welkom, Neushoorn hier in Leeuwarden. Hallo, hoe is het met je? Oké, meesten thuis van harte welkom. Dit is de laatste aflevering van uw eerste seizoenshelft. Dus het hoort in dat je hem zegt natuurlijk elke waasje. Maar wij zijn even fort straks in september binnen we er weer. Maar we sluiten heel goed het oor. Want we hebben van de jongen hier de Iepen Pub Quiz. De Iepen Pub Quiz of de Iepen Pub Quiz. En die hebben we omdat in Amsterdam volgende week een heel congres begint over hoe is het eigenlijk gesteld met de democratie in Europa. Nou, dat kunnen we hier natuurlijk voort van tevoren wel. Dus het gaat een beetje over vrijheid, gelijkheid, broederschap, democratie, etc. Maar meest initieel, wees gerust. We gaan vragen over muziek, tv, etc. Dus ja, je hoeft net. Het is net alle jaar wetenschappelijk. Voor de meesten thuis geldt wel, je kunt thuis net een prijs winnen. Je kunt wel meidwaan, dus pak een stukje papier en scroll mij. Maar alleen hier in de zaal kan je winnen. En wat je kan winnen is een reis naar Reykjavik voor 2 personen. Ja. En het is, we hebben niet veel geld, dus je komt aan op vrijdagochtend en je gaat vrijdagmiddag weer weg. Nee hoor, je bent er wel iets langer. Daar kunnen we het nog over hebben met elkaar. Maar dan moet die prijs eerst gewonnen worden. En waarom Reykjavik? Want in Reykjavik staat de nou, zoiets. Ja, dat is het parlement in Reykjavik en het is al 900 jaar oud. En dat betekent dat het ding. Nou, en met Iepen Up hebben we ook een soort ding. Dat is een caravan met een tong eruit die je kan gebruiken als glijbaan met een groot oor. Zo ziet het er ongeveer uit, zo kan je het herkennen. Staat op Simmerdijs Festival de eerstvolgende keer. En daar doen we ook kleine volksvergaderingen, Lietse parlementjes. Nou, hoe werkt het? Heel simpel. Jullie krijgen zo van Iris, die daar staat. Iris is vandaag de lovely assistente. Applaus. Dat is puur toeval, dat bedoelen we vooral met Iris geheel niet rolbevestigend. En zij deelt uit pennen en formulieren per ronde. Daarop schrijf je de teamnaam. Als je alleen speelt, moet je ook een teamnaam bedenken. Team Remy. Als je met meer mensen speelt, kan je dus een teamnaam verzinnen. Als je met 4 mensen in één team speelt... blijft de reis voor 2 personen, hoor. Dus moet je nou onderling echt gaan uitvechten. Ja? Mobiele telefoons. Uit of weg.
En wie spiekt is een loser en moet iedereen een rondje geven. Of je moet een liedje zingen op het podium voor iedereen. Goed. De eerste briefjes worden uitgedeeld. Schrijf daarop je teamnaam. Altijd leuk een teamnaam verzinnen. Eens even kijken. Ja. Wat is jullie teamnaam? Grap Jasmine. Grap Jasmine en hier? Daantje Papi. Daantje Papi. En wat is hier de teamnaam? Pie. Ja, Pie. Alles begint en eindigt bij Pie. We hebben een hele vakkundige jury die tussendoor alles gaat nakijken. En dan waarschijnlijk ook wel met het eindoordeel zou komen van wie er nu gaat winnen. En Marianne, jij staat bij de jury. Vertel eens even, wie zijn dat allemaal? Onze officiële jury. Stel je even voor en wat doe je? Hoi, mijn naam is Danny Hoogstad. Ik ben landelijk bestuurslid bij de Jonge Democraten en met de portefeuille organisatie en scholing. Ik ben Sebastian Wolswinkel, ik ben de voorzitter van PINK en dat is de jongerenorganisatie van de Partij voor de Dieren. Hoi, ik ben Yannick en ik ben landelijk bestuurslid van de JS. En mijn portefeuille is leden en activiteiten. Nou, hartstikke deskundige jury. We komen straks nog even bij jullie terug. Jullie mogen straks nog even het podium op bij Jacco. Jullie gaan hier zo meteen, die formuliertjes die komen allemaal deze kant op. En dan mogen jullie als een malle gaan zitten nakijken. En over de uitslag en over de antwoorden kan niet worden gecorrespondeerd. En er is dus ook geen twijfel over mogelijk. Goed is goed, fout is fout. Ja, dat vind ik mooi. Ik vind het jammer dat Marianne dat mocht zeggen, want ik zou ook graag eens zeggen dat over de uitslag niet mag worden gecorrespondeerd. Maar dat heb ik altijd al een keer willen zeggen, daarom zei ik het ook. Juist. Ja. Heeft iedereen een formulier? Ja. Oh, wacht, er komen nog mensen binnen. Willen jullie meespelen en hebben jullie een formulier nodig? Dan moet je heel snel opschieten, want we gaan zo beginnen. Iris, er zijn nog verse mensen die binnenkomen. Zijn jullie er klaar voor? Ja? Verse mensen. Ja, ik ben gek op verse mensen. Het ziet er ook heel vers uit. Ja. Net uit het folie gehaald, denk ik. Zeker. Ja. Glimt nog helemaal, hè? Nice. Nu gaan we toch echt beginnen. Pennen in de aanslag. We beginnen even met een wat makkelijke ronde. Dus als je dit al moeilijk vindt, nou ja, dan... Daar gaan we, dames en heren. De eerste vraag. Mag ik even de aandacht, zodat u niet doorheen praat wat andere mensen misschien willen weten? Dan gaan we. Vraag nummer 1, eerste ronde, is... Hoeveel handtekeningen heb je in totaal nodig voor een referendum? Is dat A, 460.000? Is dat B, 100.000? Is dat C, 310.000 of D, 260.000? U mag het nu gaan invullen op uw papier. We gaan door naar vraag 2. Dat is het tempo. Dames en heren. Ja, waar staat IJsland op de democratie-index van The Economist? The Economist is een blad. Dat wordt uitgegeven en die maken elk jaar een index. Een soort democratie-index. Wat zijn de meest democratische landen in de wereld? Op welke plek staan ze? 5, 1, 2 of 3? We kunnen zien dat ze hoog staan, maar is het 5, 1, 2 of 3? En er staan weer A, B, C of D. Ja, u moet een keuze maken. Wij gaan door naar de volgende vraag. Ja. Vrouwen weten ook dingen. Dus, welk land heeft de meeste vrouwen in het parlement? Is dat Zweden? Is dat Rwanda? Is dat Noorwegen of Namibië? Ja, wat zou het zijn? En thuis kun ik mij waan, hè? Gewoon even papiertje pakken, mij scrollen, want onder de eind nemen we alle antwoorden nog een keer terug. En dan weet je dat je het zelf ook moet doen, hè? Ja, is nee. Hoe voelt het tot nu toe aan, het niveau van de vragen? Kut, hoor ik hier. Nou, dat belooft nog wat. Dan de vraag, wie kiest de Eerste Kamer? Is dat A, de Tweede Kamer? B, provinciale staten? C, de gemeenteraden? Of D, gewoon kiezers? Daar kiezen we voor. Daarvoor gaan we naar de stembus.
De Eerste Kamer, door wie wordt die gekozen? De Tweede Kamer, Provinciale Staten, de gemeenteraden of door u en ik. Tenminste, als je boven de 18 bent en wilt stemmen. Ja. Goed. Voor de volgende vraag hebben we een gast. Komt u even op het podium. Even een applausje, dames en heren. Goedenavond. Zo, vertel eens, wie hebben we hier? Ja, mijn naam is Paul Logeman. Ik ben strafrechtadvocaat in Harlingen. En ook bestuursrecht heb ik gedaan. En ik kan denk ik wel iets vertellen over democratie. Ja, want soms botsen democratie en recht, hè? Of lijken ze te botsen? Ja, dat is een hele goede vraag. Ja. Het is een spel van wanneer het ene opkomt, zakt het andere weg eigenlijk. Nou, je hebt Ja. een soort case waar je over gaat vertellen en daarop volgt een vraag. Dus ik Ja. zou zeggen, dames en heren, luistert u goed en let goed op wat er wordt Ja. verteld. Ik zal eerst inderdaad vertellen, de democratie en het recht. Dat zijn twee dingen die lijken niks met elkaar te maken te hebben. Maar het een kan niet zonder het ander. Als je geen democratie hebt, heb je vaak ook geen recht. Ik kan een voorbeeld noemen. Vandaag las ik nog in Rusland. Dat is nou niet echt een democratie wel. In Rusland willen ze de vrijheid van meningsuiting sterk beperken. Poetin heeft dan ook gevraagd dat Telegram, ik weet niet of jullie dat kennen, dat is een soort WhatsApp, maar dan extra beveiligd. Dat willen ze liever niet. Dus wat gebeurt er? Er wordt een procedure aanhangig gemaakt bij de rechter in Rusland om een verbod af te kondigen op dat Telegram. Nou, 3 maal raden wat er gebeurt, wat die rechter doet. Telegram verboden. Zo'n rechter moet doen wat de staat wil. Nou, dat is geen echt recht. Gelukkig hebben we dat in Nederland niet. Hè. We hebben een democratie en een democratische rechtsstaat. Maar we hebben ook een tijd gekend dat wij geen democratie hadden. In de Tweede Wereldoorlog bijvoorbeeld. Toen zijn er rechters geweest en rechtbanken geweest die hebben uitspraken gedaan alleen maar om de bezetter goed te stemmen. Er was ook een voorbeeld wil ik wel noemen, hier in Leeuwarden met name. Was bij het gerechtshof een keer het geval, was een dief die was aangehouden. Die zat dan in voorarrest, die had 4 maanden in voorarrest gezeten. En het gerechtshof in Leeuwarden moest beslissen welke straf hij zou krijgen. Daar stond eigenlijk 9 maanden op, dus hij moest nog 5 maanden zitten. Maar in de Tweede Wereldoorlog was er een kamp in Ommen, dat heette kamp Erika. En daar alle dieven werden daar neergezet. Maar dat kamp dat was zo slecht. Daar werden mensen mishandeld, uitgebuit. Hongersnood was er waren mensen die overleden. Die rechters bij het gerechtshof hier in Leeuwarden die hadden zoiets van, jeetje, als wij deze boef, al is het maar voor 5 maanden daar naartoe sturen, dat kan niet. Dat begon zo te knagen aan hun geweten. En toen hebben ze gezegd, weet je wat, we geven hem gewoon 4 maanden. Die had hij al uitgezeten, dus kon hij zo naar huis. Maar het knappe daarvan was, tenminste dat vind ik, het dappere, is dat deze rechters wisten dat deze uitspraak in strijd was met wat de Duitse bezetter wilde. Die rechters, die wisten dat het gevolgen zou hebben voor zichzelf, voor hun gezin. Ze zijn ontslagen en gelijk ondergedoken. Maar wat ik heel knap vind, is dat ze het recht hebben laten zegevieren. Ze hebben zich niet laten intimideren door die Duitsers en gedaan wat een rechter moet doen. Dat was toen in Nederland in 1945. Het andere geval is dus dat je zonder recht geen democratie hebt. Kan ik ook een voorbeeld van noemen. Als iedereen maar kan zeggen en doen en laten wat hij wil, elkaar uit kan maken voor van alles en nog wat, ja, dan heeft voor die persoon geen recht. Voorbeeld. We kennen allemaal die Zwarte Pieten discussie nog, met Sylvana Simons. Wat die allemaal niet over zich heen heeft gekregen via de sociale media. Niet te geloven. Ik weet niet of u kunt vast wel herinneren misschien, en anders kan je wel een voorstelling van maken. Wat die over zich heen heeft gekregen. En dan zeiden de mensen, ja, maar dat is in het kader van het maatschappelijk debat. Dan mag je alles zeggen wat je wil. Ja, toch? Nee, zo is het niet. Je mag niet alles zeggen wat je wil. Alleen in een politieke debat mag je wel veel zeggen, maar het mag niet beledigend zijn naar anderen. Het mag niet aanzetten tot rassenhaat of opruiing of dat soort dingen. Nou, daar gaat eigenlijk de vraag over die ik voor jullie heb. Let op. Het is een echt gebeurde zaak, 2017. In een gemeenteraadsvergadering hebben 2 fractievoorzitters van verschillende partijen met elkaar aan de stok in een goed politiek debat. Een maatschappelijke discussie. Maar dat loopt best wel een beetje op. En op een gegeven moment zegt die ene tegen de ander, met je varkenskop. Nou, het speelde in Limburg, dus hij had met je varkenskop of zoiets. Maar goed, dat zei hij. En nou is de vraag, is dat een uiting van vrije mening
binnen een maatschappelijk debat, hè, en zeker in de politieke toestanden, wat is toegestaan. Dus A, de vrije meningsuiting. Hè, dus de antwoord A, moet je even goed luisteren. De vrije meningsuiting. Oh, kijk eens even. Nou, en de volgende vraag. Of was het een belediging met je varkenskop? Of een feitelijke constatering? Goed, dames en heren. Tijdens een debat in de gemeenteraad zegt de ene fractievoorzitter in Limburg tegen de andere: jij met je varkenskop. Echt gebeurd. A, B of C? Is dat A, B of C? We hebben expres geen foto bij gedaan. Hartelijk dank voor je vraag en even applaus voor onze meester en advocaat. Ja. Goed, heeft iedereen dat gedaan? Dan gaan we nu, waar we wel heel blij mee zijn, naar Marianne. Want Marianne, wie ga jij introduceren? Ja, even een stukje verdievedage, zoals we dat op z'n Fries zo mooi zeggen. Ja, wie heb ik bij me? Zo. Palen van hakken. Who are you guys and what are you gonna do? We are Fata Boom. We came from Amsterdam today. Oh, hello. Hi. Hi. We came from Amsterdam today to perform some tracks for you guys. And what is your connection to democracy? Okay. It's actually funny. This next song is called Control Us. It's a little bit of a mockery towards modern society. You know, there's always the elite people that try to decide things for us. And as you can see, we are really against that. We really want to decide for ourselves. Good decisions, obviously. So this track is really based on that, the freedom and the right to choose whatever the F you want. Okay, well, Fata Boom, take it away. Applaus. Wauw. Fata Boom. Thanks. Nou, daar willen we toch, die willen we allemaal mee naar huis nemen vanavond, toch? Dat doen we niet gelijk, want ze spelen straks nog een paar nummers. Heeft iedereen al zijn blaadje ingeleverd en een nieuw blaadje? Mooi, daar is Iris druk mee bezig. Let wel op, zet wel jezelf de teamnaam erop, hè? Niet nu weer een andere naam gaan nemen, want dan passen de punten. Ja, ik zeg het er maar even bij.
voordat mensen willen corresponderen over de uitslag. Ja, heb ik het toch kunnen zeggen, Marjan. Ja, heerlijk. Dames en heren, de volgende categorie gaat over cultuur en popcultuur. En dat soort dingen. Dus iets minder Wikipedia en iets meer RTL Boulevard. Marianne, take it away. Yes. Eens even kijken. Jij klikt, hè? Ik klik. Jij klikt. Ik klik, jij praat. Oké, tweede ronde. De tweede ronde. Ja, Oh, de wacht. tweede ronde. Ja, wacht even. Heeft iedereen alweer ja. een papiertje? Nee, Oh. dan wachten we nog even. Ja. Maar dan kunnen jullie wel voorbereiden op wat komen gaat. Zoals je het al zegt, wie zei het? Hitler of Taylor Swift? Nou ja, als je goed kijkt, lijken ze misschien een beetje op elkaar. En de vraag Echt is waar? dus, wie zei het? Hitler of Taylor Swift? En volgens mij bij kun je de- omcirkelen of doorstrepen. Wat doorstrepen? Nou, wat fout? omcirkelen graag. Omcirkelen wat het goed goede is. antwoord, omcirkelen. Ja. Dus heeft u Hitler altijd een keer willen omcirkelen? Nou, dat kan Omcirkel hem dan. vandaag. Heeft iedereen een blaadje? Ja? Kunnen we verder? Goed. Dit was de eerste vraag Dit was trouwens, vraag hè? nummer Dit was 1. de eerste. Ja. Wil jij nog een blaadje daarachterin? Iris, er moet nog even naar achter. Eentje. De eerste is alweer weg, maar heeft iemand de eerste Oh, we gaan even terug, ja. Heel diepzinnig. Dit is de eerste, hè? Dit is de Ja. eerste. Niet in de war raken, dit is de eerste. Do not compare yourself to others. If you do so, you are insulting yourself. Ja, nu heeft toch echt iedereen een blaadje, hè? Gaan we nu naar nummer 2. I use emotion for the many and reserve reason for the few. Wie zei het? Wie zei het? Hitler of Taylor Swift? Adolf of Taylor? Tik-tak, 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 tik-tak. We gaan voor de volgende. Wie zei het? Long live the walls we have crashed through. Ja, of long live the walls we have crashed through. Ja, wie was het? Vond ik best een goede imitatie zelf. Adolf of Taylor? Goed, u heeft daar goed genoeg over kunnen nadenken. We gaan nu uitnodigen Henk de Bissebeek. Want, tijd voor poëzie. Er is namelijk hier zit een poëziefan. Geweldig. Waarom riep je gelijk yes? Nou, de poëzie is wel leuk. Poëzie is wel leuk. Nou, dat is ook... dat is gewoon... Voor de Stichting Nederlandse Promotie van het Nederlandse Boek is dat gewoon de nieuwe leus. Poëzie is wel leuk. Henk de Bissebeek leest een gedicht voor. En u mag kiezen. Is dat van Hugo Claus, Remco Kampert, Gerard Reven of Joost Zwageman? Henk, take it away. Getuigenis. Ze willen dat ik schrijf voor de vooruitgang. Maar ik kan niet schrijven zoals zij, al stam ik van hen af. Ik moet de wijken van het volk in en mijn oor te luisteren leggen. Zo hoor je nog eens wat. Wat wil het volk? Niet veel goeds, dat is zeker. Dus ga ik de straat op met mijn eigen vaandel waarop geschreven staat: vrijheid, ziekte, ouderdom. Lang leven de dood. Nou, best wel leuk. Klopt. Oh. Je hebt helemaal... Dankjewel. Bedankt, Henk de Bissebeek. Dus, van wie was dit gedicht? Hugo Claus, Remco Kampert, Gerard Reven, Joost Wageman. Maak uw keuze. Ja, en Marianne, voordat we naar de volgende ronde gaan... Ja. mag ik even wat zeggen in de meesken thuis. Oh, ja. Ja, want, de meeste thuis, die binder ik nog. Nou hebben we geluidsfragmenten van bekende artiesten. En als we dat uitsturen op Facebook, die hebben een soort programma dat scant alles, dan kicken ze de stream eruit en dan kun je net meer zien. Dus we moeten helaas het geluid van de muziek van je meesken thuis even naar beneden draaien. Sorry. Maar dat gaat dan aan omheen als we ermee klaar zijn. Maar ze kon dan niks winnen, dus wat dat betreft. Nee, maar ja, Hier zie je maar wezen. van het geval ze beginnen te corresponderen. Oh. Goed.
Dames en heren. Wie is de artiest en hoe heet het nummer? Wij ben ik naar beneden draait. Dit klopt niet. Dat klopt wel. Ja. Goed luisteren, hè? Ja. U krijgt ook punten als u alleen de artiest goed hebt. Maar je krijgt meer punten als je ook het lied goed hebt. Yes, de volgende. Nou ja, wederom. Artiest en nummer. Het zijn ook allemaal protestliederen, hè? Ja, het ligt op het puntje van je tong, hè? Ja, welk nummer was het nou, hè? Oh, dit hebben jullie al gehoord. Je hebt erop gedanst, je hebt gebounced, je hebt er misschien wel op getwerkt. Zeker. Lekker. Yes, wederom. Een, Artiest en nummer. ja, wederom een protestlied. Een, Oren open. een klassieker. En het geluid mag wat harder, want het is een beetje... Nou, ja. Het kan eigenlijk haast niet dat je dit niet weet, hè? Ja, het is een geweldige clip. Oké. Er wordt ook driftig afgekeken, dat vind ik ook mooi. Ja, Als je zo kijkt, toch een zitten beetje- mensen helemaal zo. het is toch een beetje even up, hè? Toet-ensemble. Oké, we gaan naar een... dat kan ik er wel bij zeggen, al een beetje een hint, toch? Ja, dus geef maar een hint. Een lied over homo... Ja, ook een lied. Ja, een lied over homorechten. Een klassieker. Mag het geluid ook goed hard, want het was een zacht clipje. Ja. Even wachten tot die drop. Jongens, hand omhoog. Wie kent hem nog? Ja. Mijn favoriete stukje is hoe hij een eitje pelt. Dat komt zo. Daarna gaan we verder.
koffie. Let op, daar komt het eitje. Het lijkt wel of ze iets proberen duidelijk te maken. Kijk nou. Goed. Ja. En dan gaan we nu voor de volgende. Mijn persoonlijke favoriet. Ja, een Ja. protestlied uit de ethisch. Dat eigenlijk best wel heel lang nog... Laten we afspreken. Als je hem kent, Ga je mag meezingen? je meezingen. Ja? Daar komt hij. Wat zijn dat toch voor mensen? Oh, jongens, hier gaat even iets mis. We proberen het nog een keer. Waarom zit die ander Wel een daaronder? bijzondere remix op deze manier. Ja, momentje dat gehoord kan gebeuren. Zit die andere nog achter? Ja, hartstikke idee. Hartstikke idee. Daar gaan we hoor. Ja. Wat zijn dat toch voor mensen? Ik snap het Ja, niet. zing. Ja, daar wordt al meegezongen. Heel goed. Wat bedoel je met wat zijn dat toch voor mensen? Nou, die mensen met die knuppels op het ijs. Wat zijn dat toch voor mensen die op zeiltjes gaan jagen? Alleen maar voor het bond. En mijn tweede vraag is minstens zo gegrond. Wat zijn dat toch voor mensen die dat bont dan ook nog dragen? Kijk, Waar? kijk, daar. Daar komt ie! Zo'n jas die al van een ander is geweest. Maar niet van een mens, maar wel van een beest. Padoepadiepadaja, padoepadiepadaja, padoepadiepadaja. Hartstikke idee, juist. Zo, dames en heren. Eens even kijken. Wie denkt er trouwens dat hij alles tot nu toe goed heeft? Oh, Kijk, dat is mooi. 1, 2. Dapper, dapper. Ja, dames en heren, we gaan nu naar een bijzondere gast. Die ga ik even aan u voorstellen. Dan gaat Iris weer langslopen om alle papiertjes in te... Oh, bij de muziek. Dus hou de briefjes even. Roel Maalderink, dames en heren. Heel blij dat u er is. U mag wel even klappen. Roel, welkom. Jij gaat het zo nog zeggen, maar ik wil het al even weten. Want mensen die denken, waar ken ik die man toch van? Waar kennen ze jou toch van? Nou, ik heb een YouTube-kanaal. Dat heet Voxpop. Daar gaan we het zo meteen nog uitgebreid over hebben. Ik zie daar al een feest van herkenning door de zaal. En ik heb een soort vliegensvlug crossmediaal nieuwsprogramma, heb ik. Kijk, en jij hebt het vaak over dingen die spelen, die gaan over vrijheid van meningsuiting, kiezen, partij kiezen ergens voor, iets wel, niet willen. Waarom vind je dat zo interessant? Er zijn leuke thema's waar je veel leuke, grappige, spannende dingen mee kan doen. Kijk maar naar die pubquiz, er zit ook boordevol. Mooi, nou, Roel Maalderink, dames en heren. We gaan naar hem luisteren. Dames en heren, hartelijk welkom. Het is woensdag 13 mei. Het is de dag waarop de Lidl besloot om de sigaretten in de band te doen. Het is de dag waar mijn geluid heel erg gaat resoneren. Het is ook de dag waarbij de Hells Angels, het OM, de motorclub Hells Angels wil verbieden. En het is natuurlijk de dag van Ipen Up, de pubquiz. Ik zou zeggen, dames en heren, hartelijk welkom bij Voxpop Live. En dan wil ik geluid op dit filmpje, als dat kan. Roel van International Foxpop, YouTube-kanaal Foxpop. YouTuber Roel Maalderink. Het YouTube-kanaal Foxpop. Roel Maalderink van het YouTube-kanaal Foxpop. Dan de proef dus. Wat vindt u van Homo sapiens? Nou ja, die bestaan wel, maar in de strijd. Mag volgens de Bijbel niet. Het zijn wel gewoon mensen. Het zijn gewoon mensen en daar kunnen ze ook niks aan doen. Ander nieuws van vandaag, dat onderzoekers bang zijn dat een Neandertaler gaat uitsterven. Een wanbetaler? Nee, de Neandertaler. Neandertaler, uitsterven. Ik denk dat op de duur we allemaal wel uitsterven. Stringetje brengen, schatje. Ja. Kan de overheid binnenkort allemaal meelezen, hè? Oh, maar dat Echt waar? niet erg. Oh, maar die mag best wel weten dat ik mijn string ben vergeten als ik ga douchen. Heeft er nu dan ook niet stiekem een Homo sapien? Nee. Hoezo? Nou ja, naar mijn idee zit dat in iedereen. Nee, dat denk ik niet. Het zit tussen je oren, denk ik.
Nou goed, dit is wat ik doe. En als de meeste mensen denken aan YouTubers, dan denken ze natuurlijk aan die vervelende bij de handen treitervloggers die de hele tijd mensen lastigvallen en daar heel veel geld mee verdienen. Nou, dat ben ik niet. Althans, ik verdien er niet heel veel geld mee. Wat heb ik zelf? Ik heb een YouTube-kanaal, dat heet Voxpop. En elke week ga ik ergens in Nederland de straat op en dan ga ik met mensen in gesprek over het nieuws, over dingen die ik grappig vind, belangrijk vind, die me ontroeren. En vandaag ga ik met jullie een aantal dingen doornemen. Maar voordat ik begin ben ik benieuwd, wie komt hier allemaal uit Friesland? Laat je horen ook even. Hey. Ik kom namelijk zelf uit Utrecht, maar ik moet jullie even feliciteren. Want jullie zijn natuurlijk een culturele hoofdstad. Maar jullie staan ook sinds vorige week gewoon in de top 3. Oh, wat is het nog mijn YouTube-kanaal? In de top 3 van reisgids Lonely Planet. En jullie horen nu dus officieel als toeristentrekpleister. Dan krijg je natuurlijk ook overlast van die toeristen. En dan sta je in het rijtje met Barcelona, Venetië, Amsterdam. Want ik zat even wat foto's op te raken. Kijk, dit is nu het Fries Museum. Dat ziet er nu... er staat nu inmiddels zo'n rij. Prachtige Friese landschappen ook op de achtergrond. Dit is hier vanuit Harlingen. Dat is de boot naar Vlieland, hoe het er nu uitziet. Dit is Camping Stortemelk. Ziet er nu zo uit. En het nachtleven van Leeuwarden, dat is nu zo. Friesland buffen. Ja. Dus dit krijg je er allemaal bij als je een toeristentrekpleister bent. Maar wat me wel opviel, ik was vandaag hier ook als toerist. En het is nog een complimentje naar jullie toe, dat jullie onwijs vriendelijk zijn voor toeristen. Nog wel, ja. Binnenkort niet meer, dan word je net als die Amsterdammers toeristen omver fietsen. Maar het gaat vandaag natuurlijk over democratie, dus ik was benieuwd, hoe vriendelijk zijn nou de hoeders van democratie, hoe vriendelijk zijn nou onze ministers en staatssecretarissen in Den Haag voor toeristen? Dus wat heb ik gedaan? Ik ben verkleed als toerist met een Poolse vriendin. Helemaal met een toeristenoutfit ben ik naar het Binnenhof geweest, waar de regering zit. En met een gefotoshopte Airbnb-boeking. Dus dit heb ik gefotoshopt. Dit is het torentje van Rutte. Ik weet niet of mensen er wel eens binnen zijn geweest. Ik niet. Dit is, dit is host Mark. Ik ben naar binnen geweest en ik ben er rondgelopen en ik ben politici gaan aanspreken met de vraag, hoe reageren ze nou op zo'n toerist? Hello? I'm sorry, we're looking for our Airbnb. Oh, I'm not sure. Do you know... Binnenhof 17. This is no Airbnb. No? This is the room of the Prime Minister. But we rented it. No, but it's the office of the Prime Minister. It's over there. It's over there. Ooh. Mark Rutte. Sorry, so we're looking for our Airbnb. Well, sorry, so can I ask you a question? We're looking for the Airbnb. Yes. Yes, what's the address? Binnenhof. Binnenhof. Should be here, but we can't find it. Because Binnenhof, the square there to the left is the Binnenhof. I don't think there's a B&B there. But I don't think there is an Airbnb. We're looking for our Airbnb. You don't... No, address? You work here? Yeah, I work here, yeah. Binnenhof 17. Goed. Ik kan jullie zeggen, jullie Friesen zijn een stuk vriendelijker dan onze ministersploeg. Echt waar hoor, ik heb het vandaag getest. Dan iets anders. Ik weet niet of jullie ook afgelopen weken al die mailtjes hebben gehad. Van meld je nu af voor een nieuwsbrief en bla bla bla. Want we hebben sinds afgelopen zaterdag, geloof ik, een nieuwe privacy-richtlijn. Dat betekent dat... Hebben mensen die mailtjes gehad? Ja, dat we overspoeld werden door die mailtjes. Ik heb er een paar, dit was een mailtje van Google kreeg ik kreeg een mailtje van Spotify, een mailtje van de NS. Ik kreeg zelfs nog een mailtje van de V&D. Heel raar. Maar dit is natuurlijk allemaal om onze privacy te beschermen. Maar wat merk je nou? Heel veel mensen die geven eigenlijk helemaal niet zoveel om hun privacy. En dat ben ik even gaan testen. Meneer en mevrouw, even voordat we beginnen met het avondeten, wat vindt u van privacy? Van privacy? Ja, ik heb in de basis niks te verbergen. Basis niks te verbergen? Je zit in de politiek? Of, Nee hoor, maar ik heb het nooit vervelend gevonden om informatie online te delen. Dus daar niks te verbergen? Nee. Hoeveel bedpartners heb je dan gehad?
Ja, dat is dan weer een persoonlijke vraag. Maar, Ja, dat is ook persoonlijke informatie, ja. Nee, dat zou ik niet prettig vinden als dat online gedeeld wordt, nee. Er is niks te verbergen. Nee. Wat is uw bankrekeningssaldo? Ja, dat is misschien wel iets wat ik te verbergen heb dan. Ja, ja. En wanneer bent u laatst naar de dokter geweest? Ja, daar gaat je ook niks aan. Nee. Nee? Nee. U had niets te verbergen. Ja, nee, je hebt best wel wat te verbergen dus. Ik heb inderdaad niks te verbergen. U heeft niks te verbergen. Nee. Nee. Hoeveel verdient u? Nou, dat ga ik jou niet zeggen. Hoeveel bedpartners heeft u gehad? Gaat u niks aan? Heel goed, heel goed. Hey, hartstikke bedankt. Alsjeblieft. Fijne dag, hè. Hoi, hoi. Ja, mensen hebben dus wel meer te verbergen dan ze denken. Dus zijn al die mailtjes toch nog ergens goed voor. Dan iets anders valt me op. 2018 is voor mij een beetje toch het jaar van de ophef. Van de hashtag ophef. Er gaat geen dag voorbij of er is weer ergens ophef over. Ik zat bijvoorbeeld vandaag op Linda Nieuws te kijken, mijn favoriete website. Nou ja, ophef is ook een onprettig. Een ophef om een nieuw computerspel dat schietpartijen op een school nabootst. Nou, daar is dan ophef over. Dit was een paar dagen geleden. Dat was een soort islamcriticus, een soort racistische kerel, Tommy Robinson, die was opgepakt. Nou ja, daar was dan ook weer ophef over. Zelfs hier de Albert Heijn kleding bij de toppers. Daar was ook ophef over. En dan zou je denken, hier in Friesland, dat zijn nuchtere mensen. Ophef, dat is iets van de Randstad, dat is iets van de... Maar nee, wat zag ik nou in Friesland, hier? Een vrouw met een hoofddoek in de Douglas, dat mocht niet. Dus zelfs in Friesland hebben jullie ophef. En volgens mij, ik wil even anders zien, wie zit hier allemaal op Facebook? En ja, wie is nou ook een van die ophefveroorzakers? Wie loopt nou ook allemaal boze reacties te plaatsen? Dan opeens niemand, hè? Ja, jawel? Wat zeg jij dan bijvoorbeeld? Als je wel eens ophef veroorzaakt. Nou, nu bijvoorbeeld veroorzaak je ophef. Maar ik heb zo'n oom, dat is een beetje een boze oom. En die zit overal op Facebook, op alles reageert hij. En alles vindt hij schandalig. Bijvoorbeeld hier, dit nieuwsbericht die de mensen gezien hebben. Wat hartverwarmend. Het was een Malinese migrant. Die had zo'n 4-jarig jochie gered van een flatgebouw. Maar dan lees je in de reacties. En dan staat hij daar, mijn oom. Die vindt dat dan schandalig. Nou goed, die vindt alles schandalig. Want hier dat nieuws in de Leeuwardenkrant. Hij woont in Amsterdam. Maar goed, Leeuwardenkrant leest hij dan. En dan zit hij weer. Dus dat de hoofddoek, hoppakee. Ja, dat vindt hij schandalig. Maar dan vervolgens een dag later werd bekend dat dat meisje gewoon die hoofddoek mocht dragen. Hier, Douglas past kledingvoorschrift aan, maar op en voor hoofddoek. Heb je mijn oom weer? Schandalig. Maar hij vindt dus echt alles schandalig. Ik zag laatst hier dit nieuwsberichtje, een week terug. Apeldoornse slingerhaar Pepi is 50. Nou, je raadt het al, mijn oom. Schandalig. Weet je, dat is mijn boze oom. Maar al die mensen met een mening, ik was benieuwd, ja, wat vinden we nou ervan? Mensen met een mening, wat vinden we ervan? En dat ben ik gaan vragen. Wat vindt u ervan dat tegenwoordig maar iedereen een mening over van alles heeft? Ja, een goede vraag. Dank u wel. Maar het is wel vervelend. Wat zou u dan willen zeggen tegen die mensen? Dat ze gewoon eens een keer op moeten houden. Eerst naar je eigen kijken. Wat vindt u van Rutte? Ja, ik heb niks met die politiek. Het maakt ook niet uit welke partij er zit. Het zijn alleen maar zakkenvullers. Er komt er weinig geld binnen. We moeten steeds meer betalen. Teven. Ja. Die krijgt een opleiding als buschauffeur. Dan heb ik zoiets van, ja, me too. Ik ook. Ja, dan moet je nu niet meer met me komen als die dingen 15 jaar geleden zijn. Zwarte Piet, voor mij geen probleem. Als het niet meer mag, prima. Koop ook geen cadeautjes meer. Kan ook de kerstman niet. Nee. Want die gebruikt rendieren om ze arreslee te doen. Dat is dierenmishandeling. En willen ze een auto creëren dat je telefoon dus niet meer aangaat in de auto. Dan denk ik, maar hoe ga je dat nou doen dan? En bent u dan ook zo iemand die zijn mening geeft over allerlei dingen? Nee. Nee. Ja, dus dat is hartstikke fijn. Mensen met een mening, daar hebben we eigenlijk allemaal een hekel aan. En zelf, nou ja, deze meneer die doet daar gelukkig niet aan. Hiermee ben ik aan het einde gekomen. Dan wil ik jullie allemaal bedanken voor de aandacht. Nog heel veel plezier met de pubquiz. En denk je nou, dit vind ik leuk? Abonneer dan ook. Hè. Hier op Facebook en op YouTube en op Instagram en op Twitter. Dan kan je me volgen. En dan komen allemaal andere leuke filmpjes nog. Heel veel plezier nog. Dankjewel, Roel Maubering. Dankjewel. De eerstvolgende keer dat u hem weer ziet is op uw televisiescherm. Maar hij is ook nog vrijgezel, had ik gehoord. Dus hij staat ook nog open voor telefoonnummers, toch? Ja, telefoonnummer staat hij ook voor open. Ja. Heeft iedereen al een nieuw papiertje?
Nou, loop zo even heen, ja? Goed, iedereen heeft een nieuw papier. We kunnen verder. Dat is mooi. Dan gaan we naar de volgende ronde. De derde ronde. Eens even kijken. Ja. Dames en heren, is dit echt nieuws of fake nieuws? Vluchtelingen doen zich te goed aan kooikarper. Op een camping uit een zijvijver in het dorpje Hoek zou een eigenaar van een vakantiepark hebben gezegd dat die kooikarper, een hele dure, uit de vijver was gestolen en opgepeuzeld was op de barbecue door vluchtelingen. Nota bene. Schande. Ze krijgen ook alles. En dan toch nog niet genoeg en toch nog onze kooikarpers. Dit komt uit, u ziet het aan het lettertype, dit komt uit de Telegraaf. Is dit echt of fake? U mag het omcirkelen. Ja, we gaan naar de volgende. Ja, iedereen heeft gehoord over de bijensterfte. Het is ook een project van Cultureel House. Het heet Silence of the Bees. Er zijn steeds minder bijen. Dat is helemaal niet goed, want bijen en bloemen en gewassen, dat heeft allemaal met elkaar te maken. Dus dat verstoort eigenlijk enorm de hele voedselketen. Maar bijensterfte komt niet door pesticiden, maar door de Varroa-mijt. Dat is een mijt die is geïmporteerd uit Nieuw-Zeeland en die maakt het hier bijen ontzettend lastig in Europa. Dit is een uitspraak van mevrouw Lodders, het Kamerlid van de VVD, die landbouw in haar portefeuille heeft. Is dit echt of fake nieuws? En Jacco, dit is zo'n meid? Dit is zo'n meid met M-I-J-T. Ja. Nou, serieus. Ja. Dit is de foto Wel een van serieuze meid, inderdaad. Ja. De volgende. Halbe Zijlstra was van 26 oktober 2017 tot 13 februari 2018, niet heel erg lang, minister van Buitenlandse Zaken. Hoewel hij als minister geen fout had gemaakt, moest hij toch aftreden. Waarom? A, hij was bonnetjes kwijtgeraakt. B, hij handelde met voorkennis. C, hij loog over een bezoek aan Poetin. Of D, hij had belastingfraude gepleegd. Ik moet wel bij zeggen, dit zijn allemaal zaken die bij een of andere VVD'er zijn voorgekomen. Maar ik kies nu de juiste. Welke was het? Echt nieuws of ja, welke was, ja, waarom was het? Ja? Mooi. Dames en heren, het was een snelle ronde. De papiertjes worden zo weer opgehaald tijdens de muziek, want we gaan weer luisteren naar Fata Boom. Laat je horen. De muziek mag harder. Ja, ik hoor dat de muziek harder mag in de zaal, hoor. Van mensen die vooraan zitten. Inderdaad. Daar zijn ze blij mee. So you guys, how many people are drinking alcohol tonight? Yeah. Right? Who doesn't love a drink? So our next track is actually dedicated to the beautiful product called alcohol, especially my favorite, Double Rum Cola. It's our new single. It is out online with a music video. It's hilarious. We mock a lot of people in it, so have a look. And if you want, bounce along with us, okay? Let's do it! Woo! You should really bounce with us because else it's really awkward for us. Oké, dames en heren, je mag wel even opstaan. Dan kunnen we wel even bewegen. Hartstikke, in de voetjes. Ja, niet allemaal tegelijk, maar wel doen. Ja, gaat u maar. Ja, kijk, daar. Hartstikke, opstaan. Alle kanten. Die niet opstaat, krijgt strafpunten bij de quiz. Hartstikke idee. Ja, mooi gedaan. Hup. Komt u maar omhoog. In de voeten. Even meedoen. Ja, deze tafel. En dat strafpunten. You come up here talking shit. Huh. I ain't got no problem. Shout out to the bartender. Hey. I got my double rum cola. Your ice in the dryer. My Uber driver waits round the corner. I just holla. As the club closes, special guest got my discount pass. Yes. I'm a bitch. I cannot be bothered. I'm not here to ask about your mother.
funny in it. You think I'm interested? I stick with it. Because I'm in it for the free shots. Got no other business. Come drink you dry until you're broke. Then move on to another guy. No problem. It ain't a problem till you make it one. It ain't a problem. The problem is when the rum's gone. When the rum's gone. No problem. It ain't a problem till you make it one. It ain't a problem. The problem is when the rum's gone. Fucking bounce. I got my double rum cola. No ice in the destroyer. My Uber driver waits round the corner. I'm the number one customer. I just holla. As the club's closure, special guest got my discount pass. Yes, 'cause I'm a frequent caller. I'm the number one customer. No, I want it strong. I don't need no ice. I don't need no straw. A double rum cola, okay? Thank you. 'Cause I'm a frequent caller. AA is trying to get a hold of me. The client are in, but they keep on calling. See, I can't help but too fabulous to be hanging with a crew that's anonymous. I drink socially, don't need treatment. I keep repeating, I really don't need them. I got the social status, and that's just my luck. So I can't help it. I'm always at the club. No problem. It ain't a problem till you make it one. It ain't a problem. The problem is when the rum's gone. When the rum's gone. No problem. It ain't a problem till you make it one. It ain't a problem. The problem is when the rum's gone. When the rum's gone. Come on. I got my double rum cola. No ice in the destroyer. My Uber driver waits round the corner. I'm the number one customer. I just holla. As the club's closure, I'm a special guest. Got my discount pass. Yes, 'cause I'm a frequent caller. Hey, it's me then. I'm back. So I was wondering, do you maybe have a bottle? I'm the number one customer. You see that last one you made? It wasn't really a double one, okay? So let's just do a bottle of rum. And you don't want to mess with him. 'Cause I'm a frequent caller. You better make it a double one. Yeah. You know that I'm the number one customer. I just holla. Oh, Fata boom! Dankjewel. En ja, misschien moet er eerst bij deze Friese nog wat meer rumcola in voordat iedereen staat. Maar ze komen nog 1 keer terug. Dan is het officieel, ik heb net gesproken met de jury. Iedereen moet staan. Wie niet staat krijgt strafpunten op de quiz. Wie wel staat, die heeft gewoon goed geluisterd naar wat wij vragen. Heeft iedereen al het papiertje voor de volgende ronde? Denk erom, gebruik dezelfde naam, pennen in de aanslag. Ja, dames en heren, daar gaan we. De volgende ronde. De 4e. Ja, hoe lang stemmen we al met een rood potlood? Is dat 1919, 1922, 1938 of 1946? En Jacco, het is wel even leuk om te vermelden, tijdens dat mensen nu lekker aan het schrijven zijn, dat dit niet een stempotlood is, volgens mij. Nee, dit is gewoon als je googelt. Ja. Als je googelt, dan op rood potlood, dan komt dit. Ja, want ze hebben van een bepaald merk. Oh, welk merk dan? Ja, dat kan ik niet zeggen. Het is hier geen sponsor-tv. Oh, maar het is, ja, hier staat Stabilo, dus nu we toch bezig zijn. Het is een bruinzeelpotlood, zeskantig, extra dik, want die punt die moet niet breken. Aha, dus de firma Bruinzeel verdient levert al de sinds stempeldoden. 19, 22, 38 of 46. We gaan naar de volgende vraag. Waarom vieren we de komende 2 jaar 100 jaar kiesrecht? Want de invoering toen, 100 jaar geleden, van het kiesrecht duurde ook 2 jaar. Of 100 jaar geleden kregen niet alle vrouwen tegelijkertijd kiesrecht. Of toen 100 jaar geleden werd in die 2 jaar werd de leeftijdsgrens aangepast. Of mannen en vrouwen kregen niet tegelijk kiesrecht. En het lijkt allemaal heel erg op elkaar.
Maar er is maar één goed antwoord. Ja, er is en maar over de één uitslag goed- kan niet worden gecorrespondeerd. Mooi, we gaan naar de volgende vraag. Daar hoort ook een filmpje bij, terwijl u er mag over nadenken. Want in Amerika zijn ze kampioen geld uitgeven tijdens verkiezingen. In 2016 waren de verkiezingen voor de president, de House en de Senate. Nou, jongens, $2,8 miljard, $4 miljard, $5,9 miljard, $6,8 miljard. U mag even erover nadenken, terwijl we kijken naar dit filmpje van iemand die gouverneur wil worden. Eric Greitens is under attack from Obama's Democrat machine. They're trying to steal another Missouri election. But Eric Greitens is a conservative warrior, and when he fights back, he brings out the big guns. Eric Greitens, a governor who will set his sights on politics as usual, reduce spending, create jobs, protect life, defend the Second Amendment, and fight Obama's Democrat machine and their corrupt attacks. Good news for us, bad news for them. I'm Eric Greitens. Join our mission. Let's take back Missouri. Ja. Die wou dus gouverneur worden van Missouri, een staat. Ik zal er even bij zeggen, hij was de minister van Financiën van die staat, Missouri. Dus hij had al een hele hoge functie binnen het overheidsapparaat. Ja, dus ja, als je dit soort spotjes maakt, je schiet zoveel kogels af, kost dat geld. Hoeveel? Goed. Hoeveel stemmen had je bij de gemeenteraadsverkiezingen in afgelopen november in Leeuwarden nodig om een plekje in de raad te krijgen? Ja, waren dat 894, 933, 1019 of 1583? Jawel, we hebben echt wel zoveel mensen hoor. Er wonen 92.000 mensen in Leeuwarden. Sterker nog, er wonen nu veel meer. Want we zijn geherindeeld, dus we gaan boven de 100.000 al. Misschien dat je ze nog niet allemaal hebt ontmoet. Dus ik ga beginnen met handen schudden, de helft. Ja, jij wel. Hoeveel? Goed, nu een vraag die jullie allemaal goed gaan hebben. Die rekenen voor jullie allemaal goed, maar dat kan niet anders. We gaan even een klein onderzoekje doen. Op welke partij heb jij bij de laatste Tweede Kamerverkiezingen gestemd? Als je niet hebt gestemd, zeg je geen partij. Als je wel hebt gestemd, vul dat dan in. Als er meerdere mensen in het team zijn die hebben verschillend gestemd, schrijf dat ook even op. Deze heeft iedereen goed, maar het heeft te maken met de vraag die erna komt. Ja? Goed. Want de vraag hierna, en dat is interessant, kijkt u even om u heen. Want omdat iedereen invult waar hij op heeft gestemd, gaan we nu aan jullie vragen. Als je om je heen kijkt, welke partij is in dit gezelschap, denk je, de grootste partij geworden? Dus hoe denk jij over de mensen om je heen? Wat is het meest ingevuld, denk je? De afgelopen Tweede Kamerverkiezingen. Dat zullen we straks horen. Interessant wordt dat. En deze vraag kan je dus wel punten voor krijgen. Of niet? Wacht, er is hier een vraag. Jasmine. Maar de vraag is dan natuurlijk van ja, op welke partij? Maar wat als de meerderheid zegt van ik heb niet gestemd? Ja, dat is voor jou. Dat zou jij mogen invullen, ja. Goed, Marianne. Yes. Even kijken of de camera ook al onderweg is. Hallo? Ja, die moet er Ja. even langs. Marianne, waar hast du de Billy? Ik heb bij me Dirkje Moerman en wij gaan even heel wat oors doen. Want iedereen die is helemaal excited van de quiz en die zit helemaal te lezen. Maar het is natuurlijk ook gewoon een culturele haardstad. En daar hebben wij even een leuke vooraankondiging voor. En daar bist u van. Vertel eens even, wat voor evenement of voorstelling bist u van? Wij zijn in Snits in Zuidwest-Friesland bezig met een vaststelling met jonge vluchtelingen en jongelui uit Snits en omjouwing. En die, jij krijgt al iets over fake news voorbij komen. Daar gaat de vaststelling eigenlijk ik hoor. Want hoe gaat de samenleving, hoe gaat iedereen om met het fake news? En wat voor invloed had dat op de vluchtelingen en de jongelui? Dus daar gaat de vaststelling over. De vaststelling we 3 keer, een theatervaststelling, 3 keer wordt er opgevoerd in de bibliotheek in Snits. En dat begint om zo'n uur. De kaarten kist nog keepje alleen nog voor de zaterdag Janne. En waar kennen we ze keepje? Op de website van bibliothekenmarenveen.nl of via Facebook is het event even opzoeken en kist er ook Want hoe heet het? Koffie of thee. En dat gaat eigenlijk, de titel gaat eigenlijk een beetje over ontvangst
in ons land, in Nederland, hoe is dat gang? En ze zijn al hier, iedereen vreegt je, was het koffie of thee? En was er ook een koekje bij? Dus Ja, uit die bekende koektrommel, hè? Wees dan maar eentje uit krijst en die bloedt ons op tafel staan en dan hoop je dat nog een krijst, maar die krijst nooit. nee, klopt. Bij de meesten is het in en dan houdt het op, inderdaad. Dat is dan de gastvrijheid. Nee, flauw. Maar check al hier even op de website en kom vooral daar. Hartstikke leuk. Goed, wij gaan verder. Ja, dankjewel. Dankjewel Dirkje Boerman en succes bij dit mooie project. Ja, nou wou ik toch even de jury naar voren roepen. Komt u er maar even bij, heren. Dames en heren, onze voorzitters van de voorzitters van de jongerenorganisaties van de politieke partijen. Iemand moet het doen. Kom maar even een stapje naar voren, boys. Ja. Nou, nog even, als je nog even, want zo net was het daar, heeft misschien iedereen gezien. Even, wie ben je en welke jongerenorganisatie ben je van? Ik ben Danny Holstad, ik ben van de Jonge Democraten. Ik ben geen voorzitter, ik ben landelijk bestuurslid organisatie en scholing. Kijk eens aan, hele mond vol. Ik ben Sebastian Wolfswinkel, ik ben wel de voorzitter van PINK, de jongeren van de Partij voor de Dieren. En? Ik ben Aniek, ik ben bestuurslid, leden en activiteiten bij het landelijk bestuur van de JS en de PvdA. De jonge socialisten. Kijk, Partij van de Arbeid, Partij van de Dieren en de D66, Jonge Democraten. We hebben alle partijen uitgenodigd, maar al die andere partijen vonden het blijkbaar te ver naar Leeuwarden. Ja, serieus. Maar deze mensen niet. Zeg, heren, dan heb ik toch een vraag, hè? Want maar 2% van de bevolking in Nederland is lid van een politieke partij. Daar komen al onze bestuurders uit. En Kamerleden. En gemeenteraadsleden. En statenleden. En waterschaps... Nou, noem maar op. Maar uit 2% van de bevolking. En de meeste zijn dan ook nog wat ouder en man. En ik heb hier ook 3 mannen staan. Komt het wel goed? Nou ja, het komt zeker goed als de politieke partijen zich daadwerkelijk ook inzetten om hun ledenbestand en ook vooral hun kandidatenlijsten voor functies zo divers mogelijk te maken. En ja, de JD en D66 proberen dat altijd na te streven. Ja, maar nastreven en daadwerkelijk dat het ook lukt. Want dit kabinet zitten weer heel weinig vrouwen en iedereen is wit. Hebben jullie daar ook een briefje over gestuurd naar Alexander? Nee, we hebben geen briefje gestuurd naar Alexander, maar het is zeker wel dat wij binnen D66 wel geluid laten horen dat wij wel willen dat de lijsten divers zijn en dat we heel blij zijn dat er in ieder geval van de ministers de D66 de meeste vrouwen heeft geleverd. Kijk, nou dat dan wel. Maar dan gaan we even naar de partij. Ja, nou je hebt fans meegenomen, zie ik. Allemaal andere jonge democraten daar in het raam. We zullen straks zien hoeveel ze weten van de democratie. Partij van de Dieren, ja, bij Partij van de Dieren verbaast het mij. Ik gebruik even een vooroordeel natuurlijk, maar verbaast het mij dat er ook nog mannen rondlopen. Want dat lijkt wel een beetje een vrouwenpartij als je kijkt naar de mensen die daarvoor actief zijn. Of heb ik dat mis? Je hebt zeker niet mis dat de meerderheid vrouwen is, maar het idee dat het partijprogramma mannen niet zou kunnen aanspreken en dat zij zich er niet enthousiast voor zouden kunnen inzetten. Dat zei ik ook niet, hè? Concludeert. Maar dat zei ik ook helemaal niet, maar hier is de echte politicus, staat al naast mij. Hoe komt het dan dat er zeg maar meer vrouwen actief zijn bij de Partij voor de Dieren dan mannen? Ik kan dat niet per se zeggen. Ik weet wel dat zowel vrouwen als mannen dezelfde kansen hebben binnen de partij. Maar ik wil daarmee niet impliceren dat dat bij andere partijen niet het geval is. Wij hebben gewoon mogelijkheden voor iedereen. En in ons geval heeft dat geleid tot meer vrouwen. Je zou inderdaad kunnen nagaan of de perspectief die de Partij voor de Dieren op de maatschappij geeft, waarin bijvoorbeeld de dominantie van ons als menselijke soort minder belangrijk is. Nou ja, dominantie is toch wel iets wat mannen meer nastreven. En vrouwen in mindere mate, dat gaat toch vaker om zorg. En dat kun je allemaal heel natuurlijk verklaren, dat is niemand schuldig aan. Maar dat is wel wat het geval lijkt te zijn. En dat zou dus kunnen verklaren dat bij de Partij voor de Dieren meer vrouwen zitten. Nou, dan gaan we niet naar iemand... Ja, ik vind het heel dapper, want de Partij van de Arbeid heeft er wel eens beter voor gestaan. Nou ja, goed, hier in Leeuwarden staan ze er nog goed voor. Maar was natuurlijk niet zo best. Jullie zijn nog nooit zo klein geweest in de Tweede Kamer, bijvoorbeeld. Sociaaldemocratie in heel Europa heeft het moeilijk. Jij bent actief bij de jonge socialisten binnen de Partij van de Arbeid. Kost veel tijd. Denk je wel eens, waarom doe ik dit in godsnaam? Ja, maar dan weet ik het ook gelijk weer. Vertel.
het is onrecht. Onrecht over de hele wereld. Er werd net ook al gevraagd, maar minder dan 2% van de Nederlandse bevolking is lid van een politieke partij. En jongeren al helemaal niet. Maar op het moment dat jongeren iets raakt, zoals als we naar het buitenland kijken, in Amerika, dat geschiet op scholen, dan komen ze in beweging. Honderden, duizenden, miljoenen misschien wel de straat op, om dat tegen te gaan. Dat zijn dingen die jongeren raken. Maar goed, we gaan even terug naar Nederland. We gaan nu terug naar Nederland. Met de opkomst van Thierry Baudet zagen wij bij de jonge socialisten dat er tientallen leden, of nieuwe leden, vrouwelijke leden, opstonden in vooral Amsterdam, maar ook in Friesland, ook in Groningen. En dat waren meiden en jongens die allemaal lieten weten, wij willen iets doen, we vinden dit geluid helemaal niks. We vinden het vies en we willen in actie komen. Oké, dus jij ziet nog wel toekomst voor de sociaaldemocratie. Ja, maar waar het misging met de sociaaldemocratie was dat we gingen regeren in Europa, maar vooral met rechtse partijen. In een land als Portugal regeren we, maar niet met de rechtse partij en gaat het heel erg goed. Dus jullie hadden nooit met de... Zegt nu hier iemand van de jonge socialisten, we hadden nooit met de VVD moeten regeren de afgelopen 4 jaar, voor deze verkiezingen? Misschien was het voor het land op dat moment misschien wel het beste. Zeker na een periode met Wilders en Buma. Maar voor onze partij was het zeker niet het beste. En voor een heleboel mensen in de samenleving niet. Maar we hebben er zeker echt wel 4 jaar lang keihard aan gewerkt om er van alles aan te doen. Hoeveel tijd kost dat nou, jonge democraat zijn? Wij zijn het eerste bestuur van de Jonge Democraten dat fulltime voor de vereniging actief is. Dus ik ben tussen de... officieel staat er 32 uur voor, maar ik ben rustig tussen de 55 en 65 uur per week. Wauw, en wat deed je daarvoor? Daarvoor studeerde ik in Groningen en werkte ik voor een IT-bedrijf. En dat kan dus allebei nu niet meer? Dat probeer ik er ook nog naast te managen. En lukt dat? Slaap is overrated, dus het lukt aardig. Slaap is overrated. Nou, we spreken jou als je in de goot ligt en niet meer kunt. Denk om jezelf. Is het waard? Want je kan zoveel andere dingen doen. Je kan gaan snowboarden, je kan gaan dieren bevrijden. Je kan gaan naar dit soort avonden. Je kan uitgaan, je kan naar festivals gaan. Je kan, noem maar op wat je allemaal niet kan. Waarom ga je in kamertjes zitten, vergaderen over moties en plannen? Waarom doe je dat? Dat is een uitstekende vraag. Het punt is dat er wel degelijk veel andere mensen zijn die op zoek zijn naar een manier om een verschil te kunnen maken in de wereld. Ik denk een plek te hebben gevonden, niet alleen waarin ik dat kan doen, maar waarin ik die kans ook kan creëren voor meer medemensen. En dat is wat nodig is nu. We moeten echt aan structurele verandering gaan werken. Ik ben ontzettend geneigd om allerlei dieren te gaan redden, maar dat gaat niet een betere toekomst opleveren. En op een of andere manier moeten we die zien te verwezenlijken, want de huidige trends gaan de verkeerde kant op. Goed, en dan een vraag aan jou. Je hebt natuurlijk ook de quiz gevolgd. Vond jij hem moeilijk? Ja, boven verwachting moeilijk. Maar jullie hebben hem tot nu toe best wel lekker gemaakt. Applausje voor jezelf. Kijk, een applausje voor jezelf. Dat stemt hoopvol. Wat vond je dan een moeilijke vraag? Poeh, nu moet ik even nadenken. Ik zat zelf ook met dat... het was helemaal in het begin over het referendum. Hoeveel stemmen heb je ervoor nodig? Toen zag ik eerst zelf ook van... Goh, is dat dan in totaal? Of is dat de eerste ronde die je moet halen? Dus je ging het overdenken. Ja. Het was in totaal, hoor ik hier iemand zeggen. Wie zei dat? Ja, daar. Nee, klopt. Ja, nee, dat wil jij ook heel graag. Dat was, natuurlijk. Goed, dames en heren, echt... het is echt politiek is niet altijd even interessant voor iedereen, maar we mogen toch blij zijn, want we hebben dit soort mensen ook nodig om puur de democratie draaiende te houden. Dus voor eens in de zoveel tijd mag je best wel even klappen voor onze wannabe politici. Applaus, dankjewel. En ze gaan... Kijk, Danny komt er wel, de rest ook wel, als ik het zo hoor. Er worden nog stemmen geteld. Nog steeds, ja, er wordt nog steeds, er worden nog antwoorden geteld. En ook, die stemmen, hè, van op wie stemde u en wie denkt u. Dus we gaan nog 1 keer luisteren naar Fataboe. Maar ja, u weet, allemaal staan. Anders komt het niet goed. Ook die mevrouw die daar zo zit te zuchten. Ja, allemaal even in de voeten en u mag bewegen.
Je kunt zich even losmaken zometeen. Voor de uitslag. Take it away, guys. Tuurlijk mag je daarop staan. You ready? Yo, yo, yo. See, you've got the glitter, but I've got the gold. Hey! I'm a princess, a mad fly in the flesh. If you ain't gon' pay, I ain't got no interest. Don't get the cleaner, it's just a wink to me. If your ring ain't got a rock, it ain't good enough for me. So if you wanna hit that jackpot, back it up, look. Get the room and see, you ready? So what I got? See this bitch, you got nothing on me. So you better pay the price, cause I don't come cheap. It don't mean a thing if it's a bargain. See at the counter, on the head of country. I will call for the leader, cause it ain't gold. It's gotta have real shine if we gon' roll. It don't mean a thing if it's a bargain. See at the counter, on the head of country. I will call for the leader, cause it ain't gold. It's gotta have real shine if we gon' roll. Gotta have the cash flow, no joke, cause I'm drinking crystal. If it's like gold, I don't care about your dick size. It won't come from, I just said, you're a big boy. Gotta pay like what? You wanna scroll for me, you shouldn't have picky slow that cause it know It don't fit me. See, you gotta wear the suit of princess. Cause real king, don't shop at Payless. It don't mean a thing if it's a bargain. See at the counter, on the head of country. Yeah, I'm a fall for the leader, cause it ain't gold. It's Gotta have real shine if we gon' roll. It don't mean a thing if it's a bargain. See at the counter, on the head of country. Yeah, I'm a fall for the leader, cause it ain't gold. It's Gotta have real shine if we gon' roll. Diamonds, the diamonds, bring away to my heart, rocks and rhinestones. Princess, everything that I touch turns to gold. I'm a head full of diamonds, the diamonds, pay away to my heart. Well, I'm in love with the spot. Everything that I touch turns to gold. Yeah, I'm a head full of diamonds, diamonds. If it's a bargain. Diamonds, diamonds, on the head of country. diamonds, diamonds. It's gotta have real shine. We gon' roll. Diamonds, If it's a bargain. on the head of country. It's gotta have real shine if we gon' roll. I wanna hit a country. I wanna hit a country. It's gotta have real shine if we gon' roll. If it's a bargain. See at the counter, I wanna hit a country. I will fall for the leader, cause it ain't gold. It's It's gotta have real shine if we gon' roll. It don't mean a thing. If it's a bargain. See at the counter, I wanna hit a country. I will fall for the leader, cause it ain't gold. It's gotta have real shine if we gon' roll. Geweldig. Ik zou zeggen, welcome to the village. Boek ze nog, zolang het kan. Dankjewel, Fataboom. Allemaal stuk voor stuk de mooiste benen van de avond. Ook jij. Goed, dames en heren. Als de beamer weer aan mag, dan gaan we even de juiste antwoorden vertellen aan u. Dit was de laatste ronde is geweest. Dus ik ga nu even met u doorlopen wat de juiste antwoorden zijn. Dan krijgt u alvast een beetje een idee. Daar gaan we. Het juiste antwoord hier was C. Het juiste antwoord was C. Het juiste antwoord hier was, moet ik even kijken naar de jury. Dat was D, toch? D. Het juiste antwoord is D. Het juiste antwoord hier was B.
En waarom is dat? Kan ik wel even bijvertellen. In Rwanda is het gewoon verplicht. De helft man, de helft vrouw. Dat is een quotum voor parlementariërs. Nou, de meeste. In Namibië is dat ook zo. Wie kiest de Eerste Kamer? Dat zijn de Provinciale Staten. Het antwoord was B. Ik zie blije mensen en ik zie mensen heel diep zuchten. Die denken, ik moet het toch zelf gaan betalen naar Reykjavik. Maar je weet maar nooit, want er waren nog meer vragen. Ja, de varkenskop-opmerking. Het juiste antwoord was B. Het juiste antwoord was B. Wie goed had geluisterd naar onze advocaat had het ook kunnen horen, want hij zei, belediging mag niet zomaar. Hij gaf het eigenlijk al een beetje weg in zijn praatje, daarom zei we toch, let zo goed op. Juist, dan gaan we door naar de tweede ronde. Jacco, voor je doorgaat. Ik ben wel even benieuwd. Wie denkt dat hij tot nu toe alles goed heeft, die eerste ronde? Ja, wie weet het zeker, hè? Wie weet dat heel zeker? Daar zit iemand die weet het heel zeker. Jij hebt alles goed? Ja, in mijn eentje. Ja, ik heb alles. Ja. Inclusief de vraag over het parlement van Rwanda? Ik zat op Rwanda, maar zij zeiden toch Noorwegen. Dus, Oh ja, het lag aan hun. Nee, oké. Wij gaan verder naar die tweede ronde voor kijk, die fitty ontstaat. Hij heeft moreel gezien alles, heeft hij goed. Ja, jongens, wie zei dit? Wat denken jullie? Wat denk jij? Wie zei het? Hitler of Taylor Swift? Taylor Swift. Het was Adolf Hitler. Dit is echt bizar. Ik had er nooit Adolf Hitler gezegd. Dat allemaal mensen gingen juichen. Dat is echt... Oké, nou, we kunnen nog een keer gaan proberen. Wie zei I use emotion for the many and reserve reason for the few? Eens even kijken, wat dacht jij? Nee. Hitler? Het was Hitler! Ja. Goed. Nou, deze. Long live the walls we've crashed. Wat zei jij? Ik zei Taylor Swift. Taylor Swift, dat klopt! Dat zei Taylor Swift. Zo zie je maar weer. Ze zijn toch best moeilijk uit elkaar te houden als je goed oplet. Van wie was het gedicht? Ja, nou, dan gaan we eens even... Jij zei poëzie best leuk. Van wie was het gedicht, denk jij? C. Gerard Reven, ja hoor, dat klopt. Het was Gerard Reven. Een beroemd gedicht. Dankjewel nogmaals Henk voor de prachtige voordracht. Nou, wie is de artiest en hoe heet het nummer? Dit was Bob Dylan. Met het nummer With God on Our Side. Dit was natuurlijk Beyoncé. En het nummer heette Formation. Ja jongens, toch beter opletten als je Spotify playlist aanzet, hè? Dit was Childish Gambino met This is America. Nou, dan hoop ik toch dat je dat goed had, want volgens de pers heeft iedereen deze clip gezien. Oké, deze. Oh, nog eentje. Ja, die is dus even uitgevallen, maar even kijken hoor. Deze. Ja, dit was Bronski Beat met Small Town Boy. Bronski Beat, Small Town Boy. Ja, en dit was Kinderen voor Kinderen met Tweedehands Jas. Het gaat goed aan deze tafel hier vooraan. Dat merk ik wel. Juist. Goed, de derde ronde. Was dit echt of fake? Dames en heren, dit was fake news. En het staat nog steeds op de site van de Telegraaf. En op de site van RTL Nieuws. Ja, dit is een interessante. Was dit echt of fake? Wat denk jij? Ik had echt. Jij had echt. Het was fake. Maar dit was heel geniepig fake nieuws. Want het onderzoek waar dit uit zou blijken, werd betaald door de producent van dezelfde pesticiden die nu de schuld krijgen dat ze de bijensterfte veroorzaken. Het was betaald door Bayer. Maar wat gebeurt er dus? Er is dus een Kamerlid die dit herhaalt, dit fake onderzoek, zonder ook de bron te noemen wie het onderzoek heeft gedaan, in een programma als Buitenhof. Dus, ook al probeert de journalist het nog zo hard, als je met alternative facts komt en die onderdeel maakt van de discussie, gebeurt dus dit. Daar is iemand bij Bayer heel dik voor betaald. Die heeft een bonus gehad.
Goed, wat was hier het antwoord? Nou, dat moeten we toch allemaal weten, hè? Dat was C. Ja, hij stond achter in de Dacia. En hij kon nog net horen hoe Poetin vertelde. En hij verstond het ook allemaal gelijk. Over iets wat helemaal niet gebeurd was. Halbe Zijlstra. Wat zou hij nu doen? Buschauffeur. Buschauffeur, ja, ook. Ja. Mooi bij Arriva. Mooi weer in de stelling werven. Goed. Ja. Hoe lang is het al? Want het juiste antwoord was B. 1922. Wie weet het nog? Als de dag van gisteren. Ja. Wat is dat toch? Moeten we een tekening maken? Ja jongens, deze was een geniepige vraag. Waarom vieren we al 2 jaar lang... Waarom vieren we nu de komende jaren 2 jaar lang... dat er 100 jaar kiesrecht was? Nou, heel simpel. Want mannen en vrouwen kregen niet tegelijk. Eerst kregen mannen algemeen kiesrecht. En toen moest er nog 2 jaar lang vergaderd worden. En er scheelde 1 stem. Het scheelde 1 stem. En er was namelijk 1 man in slaap gevallen in zijn rijtuig. Die werd gebracht natuurlijk met het rijtuig, met het parlement. En die was van plan om tegen te stemmen. Dus, dankzij een slaapje of een rijtuigje waar je lekker in weg kan zakken. Het was een oude man. Ja, duidelijk, met zulke meningen ook. Hoeveel is er besteed aan de Amerikaanse verkiezingen van 2016? Ja, veel te veel, dat sowieso. Ik loop even naar de jury, want ik weet het niet uit mijn hoofd. Iris, wat was hier het juiste antwoord? D. Kan je nagaan. D. Nou, daar had je wel een borderwall voor kunnen kopen. Als je dat had gewild. Heel veel geld gaat daarin om. Goed. Hoeveel stemmen had je nodig om in Leeuwarden verkozen te worden? Het juiste antwoord, dames en heren, is C. 1019. Dat is het aantal uitgebrachte stemmen gedeeld door het aantal beschikbare zetels. Zo werkt dat. En dan kom je met dit bedrag en dan blijven de stemmen over en die worden dan weer verdeeld. Oké, dit is even leuk. Iris komt erbij. Dit komt op Facebook, is niet gelukt om uit te vinden. Maar hoe gaan we dat dan doen met het goedkeuren van de vraag? Iedereen bonus. Oké, nou, deze uitslag blijft er dan nog... Oh, nou. Dan betekent dus dat wij een winnaar hebben. En dan roep ik even iemand van de jury bij Iris. Naast lieftallige assistenten, zonder dat we daar iets mee bedoelen. Ook Mogen de mannen van de jury er ook bij? Of, Nou, het wordt wel heel druk, want we hebben ook Oké. winnaars. Dus Prima. bedankt, jury. Applaus voor de jury. Hier is de cheque. De winnaar van de Iepen Pub Quiz. Reis naar IJsland voor 2 personen. 2 maar. 2, ja, dat wist jullie. Goed, Iris, vertel eens. Waren er veel mensen die hoog scoorden? Heel wisselend. Er waren heel veel mensen die bij een ronde gewoon 0 punten hadden. En er waren ook groepjes die hadden bijna alles goed. Bij een bepaalde ronde. Dus het zit heel dicht bij elkaar. Oké, en gaan we gewoon de winnaar bekendmaken of doen we met 3, 2, 1? Wat doen we? 3, 2, 1. Oké, ja, dan weet je dat je wel derde bent geworden. En tweede, dan ben je de beste van de losers. Goed, dan beginnen we met nummer 3. Wie waren nummer 3? Nummer 3 zijn 2 teams. Hadden 17 punten in totaal. Dat zijn Trivia Newton-John en BNV. Waar zijn ze? Ga eens even staan. Wie waren dat? Nou, derde plek. Heel goed. Derde. Nou, lang niet slecht hoor. Goed gedaan. Jullie kunnen misschien even leuk met elkaar kennis maken. Jullie hebben wat gemeen. Hè? Ja. En de nummer 2, de Doefkes. De Doefkes. Ach, aan dezelfde tafel. Ja, die hebben natuurlijk afgekeken. Nee hoor, dit heb je allemaal zelf bedacht. En nog een team, namelijk onze band, Fataboom, is ook tweede geworden. Oh, kijk eens aan. De band nummer 2. Nou, dan gaan we nu. Ja, nu de winnaar. Eerst eens, hoeveel punten hadden ze? De nummer 2 had 18 punten, de nummer 1 19. Oeh, close call. U mag even gaan trommelen op de tafel. Want
De winnaar van de eerste Ieper Pubquiz, de reis naar IJsland, is geworden team... Socrates. Socrates heeft gewonnen. Nou, komt u naar voren. Daar zijn ze, heren. Geweldig. Komt u erbij. Applaus voor de winnaars. Kom op het podium. Applaus, applaus, applaus. Gefeliciteerd, man. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd, hoor. Kijk eens even. Hier, hou me eens even voor de foto. Kijk, fotograaf. Ja, hoor. Geluk. Nou, heren, even een stapje naar voren. Maar, ja, hoe komt het nou? Wat is jullie geheim? Ja, wij doen al enige tijd pubquizzen samen. En we zijn een geducht team in de scooters. We zijn vaak tweede en derde, maar de muziekronde, wat normaal altijd onze valkuil is, lag ons hier dit keer wel goed. Dus ja, dat is gewoon... Dit was wel meer gokken, hoor. Oh, het is niet dat jij een soort wandelende Wikipedia bent? Nee, nou ja... Hij heeft de democratie hoog in het vaandel. Oh, dat is mooi, dat is fijn. Dat mogen we graag horen. Zeg, nou, naar IJsland toe. Ben je dan een keer geweest? Nog niet. En jij? Ja, ik wel. Oh, dus jij kan hem alles gaan vertellen over Reykjavik. Vertellen, ja. Nou, dames en heren, team Socrates. Applaus. En terwijl onze DJ... Cornelis! Terwijl onze DJ weer klaar gaat staan... Dan wou ik iedereen hier in de zaal bedanken. Fantastisch dat jullie er waren. Applaus voor jezelf. Blijf nog gerust even hangen. De bar is nog gewoon open. Het is nog gezellig. Kesa Nova draait nog gezellige plaatjes. En wij zijn er weer in september. We hebben nu 20 Iepen Up Lives achter elkaar gedaan. We gaan even uitrusten. Het is mooi weer. Het is veel leuker om buiten te zijn misschien. 6 september zijn we weer terug. Meestal niet tussen Sjoe en haar reageert. Haar ouder niet hier. Fantastisch bedankt. 6 september ben we er weer. Maar Iepen Up Live. Dit weer. Bedankt en tot de volgende keer. En een fijne zomer. Take it away, Kesa Nova.